Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Thermee 2000, Fred Rompelberg Bicycle Holidays, Keram, New Energy Systems en Fennings Wooncentrum. Goedenavond, dit is Beek Sportlandgoed De Hamen. Laten we zeggen het Papendal van de beperkte sporters. Maar er zijn heel veel sporters vandaag aan de gang. Bijvoorbeeld de handboogschutters en daar gaan ze. Gert, kijk uit. Hoe? Voel je een beetje safe hier of niet? Nou, ik weet het niet. Jij duikt er weg de hele tijd, hè? Ja, niet opzij stappen, hè? Ja, het is linkersoep. Ja, ik denk het wel. Nee, ik vertrouw u, hoor. Ja, we hebben nog heel veel sporters hier. We hebben judoka's die hier aan de gang zijn. We hebben de handballers die hier aan de gang zijn. De boksers zijn ook nog bezig en gaan zo maar verder. Heel veel sporten vandaag vanaf dit mooie sportieve terrein in Beek. Om te praten over de rit van vandaag. En wat voor een rit, hè? Wat hebben we vandaag vuurwerk gezien vanaf de eerste kilometer? Ja, vuurwerk, zeg jij. Het was gelijk een oorlog. Contador de hele dag in de aanval gezeten. Maar een fantastische winnaar. Een Fransman die wint. Op 14 juillet. Nou, voor die Fransen is dat ultiem wielergenot. Rijdt ook in team Sunweb. En die mannen verdienen het ook, want die hebben alle dagen in de Tour koers gemaakt. Ja. En ja, ik vind het mooi dat Barguil vandaag deze etappe heeft gewonnen. Barguil, dus de winnaar van vandaag. We gaan napraten hier vanuit Beek met hele mooie gasten over die hele spectaculaire rit. Met onder andere Erik Dekker en met oud-voetballer, tegenwoordig is hij ook wielrenner, Erik Meijer. Tour de Limbourg. Vol op het gas, laat alles maar los. Laat alle klokken maar luiden. Daar is hij weg, daar is het echt. Kijk nou, dat doet hij gewoon. Over de heuvels, dwars door het bos. Zo doen we daar in het zuiden. Voor die verreden, de zon op de knieën. Uur geeft vandaag kampioen. Zo doen we daar in het zuiden. Aujourd'hui, nous sommes à Beek. Ja, goedenavond vanuit Beek. Misschien wel de sportiefste plek van onze hele reeks in Tour de Limbourg. Hier gebeurt van alles op Sportlandgoed De Hamen. Je ziet het om ons heen, overal sporters die aan de slag zijn. En wij praten na over een hele spectaculaire rit. Maar eerst, gisteren vertrokken we vanuit Kessel, vanuit die prachtige locatie, de Keverberg. En daalden we langzaam af hier naar Beek om dus aan te komen op het Papendal van de beperkte sporters. En zoveel sporters zijn hier vandaag aan de gang. Wat een rit over sport gesproken vandaag. Erik Dekker, jij hebt genoten, denk ik. Ja, dat zal wel zijn. Vuurwerk vanaf het eerste uur. Ja, het begon pas om 2:15. Ja. Maar het is weer een bewijs dat korte ritten natuurlijk fantastisch spectaculair kunnen zijn. Nou, er was ook nog een bergrit met drie zware klimmen. Maar het was van begin tot eind... moest je niks missen, vond ik in ieder geval. Echt, ja, geweldig. Een hele mooie winnaar. Een Fransman. En een hele mooie strijd voor de gele trui. En vind ik een heel dubieuze tactiek van Sky. Gaan we het zo uitgebreid over hebben. Erik Meijer, we kennen natuurlijk als voetballer, maar tegenwoordig ben je ook echt fietsmens geworden. Want jij fietst ook heel erg veel en je bent liefhebber van de sport. We hebben je net zien kijken. Ja, heel graag zelfs. Van pa meegekregen. Die is ook van het voetbalveld op de fiets gerold. Ja. En ik doe hetzelfde en ik doe dat met heel veel plezier. Ik vind het heerlijk om mezelf lekker uit de mat op de fiets onder die douche stappen en te zeggen, zo, nu kan de dag beginnen. Ja, en dat is altijd lekker. Gert, nog even terugkomen op gisteren. We zijn er nog niet uit, hè? Poeren, poloeren. Ik weet niet, maar ik heb nog niet echt een juist antwoord gehoord. Jij? Ik heb ook niet goed, maar vandaag, Sander, waren er weer een aantal mannen die zaten echt de poeren. Echt waar? Ja, jij kijkt wel in. Die gezien, Erik. Ja, ik heb vanochtend de uitzending teruggekeken. En ik ben heel benieuwd naar het antwoord. Ja, wij ook. Je gaat niet zeggen? Nee, want we hebben een speciale trui gemaakt. En degene die het goed heeft, gewoon even hashtag poerenpoeloeren. Hoe schrijf je het? Poerenpoeloeren. Precies zoals je het zegt. Nee, maar dan snap ik het. Nee, precies. Weet u het? Hashtag poerenpoeloeren op Twitter. Misschien als het goede antwoord binnenkomt, dan gaan we dus morgen een mooi shirt kwijtspelen. Ja, maar ik denk, jongens, ze komen met de antwoorden die nu worden gegeven, ze komen nog niet in de buurt. Nee?
Dus, maar als je goed opgelet hebben, er werd vandaag gepoerenpoloerd. het werd vandaag gepoerenpoloerd. Dat is trouwens ook een mooi woord. Gepoerenpoloerd. Ja, gepoerenpoloerd. Ja, we maken er gewoon een vlot deelwoord van. Over de rit van vandaag, laten we daar eens over gaan praten. De Pyreneeënrit, waar er zo lang naar uit werd gekeken. We vertrokken pas om 2:30 vandaag. Uitrusten eigenlijk voor de renners. Maar nee, daarna was het vuurwerk. We vertrokken dus in Saint-Girons en we gingen op weg dus naar deze plaats in Foix. 101 kilometer, 3 bergen van de eerste categorie. En uiteindelijk ook, zeker op die slotklim met stukken van wel 19 tot 20%. En daarna die hele lange afdaling dus op weg naar Foix. Het moest dus echt komen, het vuurwerk van Contador misschien. Mocht hij nog een keer aan eerherstel willen doen. Van Quintana misschien? Of toch op deze 14 juillet van de Fransen, van Romain Bardet die gisteren wist te winnen. Of toch van Warren Barguil. Allemaal mannen die zich vandaag moesten laten zien. Frank Monen. Kortere etappes, het zou meer spektakel bieden, zo vinden de voorstanders ervan. En spektakel krijgen we vandaag vanaf Le Départ. Hier wordt meteen aangevallen door Barguil en Veuclair. Het is dus maar een korte etappe, het tempo ligt hoog, dus heel veel voorsprong kun je niet pakken. Dit is de eerste col, de Col de la Trappe. En daar zien we Landa en Contador bij Barguil komen. Vooral Landa is een gevaarlijke klant, vooruitgeschoven door Team Sky. En hij bedreigt de gele trui, Arou, want die heeft maar 3 minuten voorsprong op Landa. En hier bij de Col d'Agnet is die voorsprong al bijna 2,5 minuut. 3 man in de achtervolging, Kwiatkowski, Quintana en Barguil. Quintana zien we dus ook eens een keer in deze Tour. Dan komen we op de Mur du Peguere, eerste categorie, maar het gaat hier 18% omhoog. Er zijn geen toeschouwers welkom op dit gedeelte, dit steile gedeelte. En aanvallen is eigenlijk bijna onmogelijk. Alle favorieten zitten daar bij elkaar. Dan komen Barguil en Quintana bij Landa en Contador en krijgen we dus 4 man aan kop. 2 minuten is de voorsprong en daar is de demarrage van Froome op 1 kilometer van de top. Probeert hij tijd terug te pakken natuurlijk op Arou. De 4 koplopers zijn boven met een voorsprong van 2 minuten. Froome wordt dan weer teruggepakt door het groepje. En dan gaan we nog 25 kilometer dalen. De koplopers blijven bijeen. Maar wat gebeurt er in het groepje daarachter? Daar telt elke seconde. Daniel Martin demareert. Hij staat natuurlijk ook kort in het klassement, dus kan elke seconde gebruiken. Maar het gaatje krijgt hij van bijvoorbeeld Froome en Arou. Dan zijn we bij de finish met Barguil in de laatste bocht. Barguil wint hij nu wel de etappe. Op de Franse feestdag is het Barguil die de etappe verdiend wint. Martin en Yates pakken nog wat seconden op het groepje daarachter. Want daar komen de klassementsmannen met onder meer Froome, Uran en Arou. Landa is de grote winnaar, want die stijgt in het algemeen klassement naar plek 5. De verschillen blijven uiterst klein. Froome nog altijd 6 tellen achter op Arou. En de Tour is eigenlijk spannender dan ooit. En in Cannes was maar toch iemand blij. Niemand minder dan Tom Dumoulin. Die kon het wel uitschreeuwen. We hebben het tot hier bijna gehoord. Blij met de zege van zijn ploegmaat Warren Barguil. Die eindelijk die etappe pakt. Want eigenlijk zondag had hij hem al moeten pakken toen hij uiteindelijk die sprint verloor. En je zag hem vandaag vanaf de eerste kilometer, de eerste die vertrok. Dat heb je wel verdiend. Ja, ongelooflijk, volgens mij was de vlag nog niet naar beneden. Toen was hij zo weg. Met Vauclair. Hè? Ja. Wel mooi dat je op de Franse feestdag er vandoor gaat. En met echt als doel van ik voel me sterk. En ik ga gewoon die rit proberen te winnen. Ja, en misschien gaat hij eigenlijk weg voor de bolletjesstrijd. Je moet gewoon in ontsnapping zitten. Ik pak punten iedere keer boven. En die rit, dat zou dan nog heel erg leuk zijn. Ja, dat is ook vaak. Als je heel veel punten pakt, dan betekent ook dat je de berg overleefd hebt. Dus dat is wel alleen hij ging natuurlijk op het vlak al. Dat was een vlakke aanloop. Dus dat kost hem wel heel veel energie. Hij werd ook teruggepakt op dat vlakke gedeelte. Ja, had hij wel al een jasje uitgedaan, maar hij was goed gekleed denk ik vandaag. Ja, absoluut. Hey, Lona werken wel hè, voor de mannen van Sunweb. Die hebben er de afgelopen 2 weken al kerk voor geknokt. En nu krijgen ze eindelijk die ritzege. Ja, zeker Lona werken. Zeker ook niet gestolen. Echt verdiend. Geweldige etappe heeft hij ook gereden. Wat ik wel jammer vind is... je weet hè, ik ben een beetje favoriet van Contador. En dan denk ik, als je zoveel pech hebt gehad in deze Tour de France... je een paar keer op de grond gelegen... en je toont dan zoveel grinta deze dag. En ja, dan kom je daar in de finale... en dan denk je, ja... zal hij het doen of zal hij het niet doen? Maar we zaten televisie te kijken en die Contador, die kon vroeger aanvallen als die in de afdaling zat, jongen. En reed nou naar beneden
als een kleuter van 3 jaar. Oké, maar wel 2 keer gevallen natuurlijk. En dan is daar iets voor te zeggen, of niet? Jullie zijn renners geweest. Als je 2 keer gevallen bent in deze Tour, dan rij je iets minder hard naar beneden dan normaal. Ja, maar ik denk wel 10 jaar terug, Erik, ook al was hij in de 5 eerste jaar week geleden. 5 jaar geleden. 2 keer gevallen, dan had hij dat niet. Maar Ja. nu, die man komt ook op leeftijd. Hij is gewoon wel bang geworden. Naar beneden in die afdaling liet hij ook iedere keer een gaatje. Ja, dat kost je wel energie die je de laatste kilometer nodig had gehad. Hij deed trouwens ook een laatste bocht. Ja, dat sloeg nergens op. Ja, dat was echt... Als je niet wil winnen, moet je het zo doen. Moet je zo doen, oké. Wat een bergrit vandaag, het gemiddelde was 38,7. Ja, dat schijnt normaal te zijn. Dat is serieus. Ja, maar die bergen waren denk ik niet zo heel stel, toch? Wat is dat? Serieus? Er stonden jongens echt geparkeerd. En dan toch deze snelheid. De laatste is nog niet binnen, hè? Ja, inderdaad, ja. Het mooie is, dan zit ik naast die mannen diezelfde beelden te bekijken. En dan de reacties van hun. Zij die zelf die bergen zijn opgefietst. Zij die zelf op die fiets gezeten hebben. En dan zeggen van, nou, die kan niet. Het is ongelooflijk. En zo'n beentempo. Ja, dat vind ik mooi. En dat is een teken dat de sport nog steeds groeit en verder en sneller en beter wordt. Ja, het is onwaarschijnlijk, hè? Als ik zo'n etappe reed en dan s'avonds of de volgende ochtend zag je een samenvatting op Eurosport bijvoorbeeld te kijken. En dan zeg ik van, dit is gewoon een andere wedstrijd. Dat is niet dezelfde klim als ik gisteren reed. Ja. Het ziet er op tv anders uit dan je in werkelijkheid beleeft, bedoel je? Ja. Voor jezelf voel je iedere trap. En het gaat allemaal moeizaam bergop. Ja, dat is nou helemaal zo. En dan zie je die mannen demareren en sprinten bergop. Ja, dan denk ik van, hoe kan dat? Dit is gewoon niet hetzelfde. Maar het schijnt toch wel hetzelfde te zijn. Uiteindelijk is het hetzelfde. En ook over de heroïek gesproken die we vandaag in de Tour hebben gezien. We zagen Jakob Fuglsang al in het begin van de etappe, de man van Astana. Die heeft zijn pols eigenlijk gebroken en probeert dan toch nog aan te sluiten in dat peloton. Maar die kon zijn hand niet eens op het stuur laten rusten. Laat staan eraan gaan trekken. Wat is dat voor een held, zeg? Ja, maar in het begin zag je dat ook. Ging iedere keer rechtop zitten, handje los van het stuur. Neutralisatie. Rechtop zitten. Ja, dan denk ik, als je dan zo moet fietsen, dat is al lastig. En dan denk ik vind het ook onverantwoord. Want als je je hand niet aan het stuur kunt doen, kun je niet remmen. Hoe ga je dan in vredesnaam een afdaling naar beneden? Dus afgestapt. Heel jammer natuurlijk voor de ploeg. Maar ik denk wel de juiste beslissing. Ja. De enige juiste beslissing, absoluut. Over tactiek gesproken. Je begon er net al over, Erik. Jij bent ook natuurlijk tacticus. Was je al in het peloton en vervolgens was je ploegleider. Wat deed Sky nu eigenlijk vandaag? Landa die ging in één keer mee met Contador. En Landa leek op weg naar de gele trui. Want de voorsprong was in één keer 2 minuten 45. En Landa stond op iets meer dan 2,50. Met andere woorden, het geel zat voor Sky er opnieuw in. Maar toch ging Froome in één keer erachteraan rijden. Waardoor die voorsprong weer werd geniveleerd. Wat was het nu eigenlijk? Ja, goed. Ervan uitgaande dat het de tactiek was dat Landa mee zou gaan met demarages. Oké, dan komt hij dus voorop. En dan is hij de best geclasseerde. Hè, want Quintana is niet, die staat een paar minuten achter hem, komt daardoor nog verder. Dus ja, dan kun je het spelen. En dan vervolgens dan gaat Froome nog demareren. 500 meter voor de top. Kwiatkowski die zat er nog bij. En die gaan dan ook nog op kop rijden. En dan rijdt een Martin weg die op 1 minuut 40 staat. Dat is natuurlijk redelijk kort, maar die gaat ook geen 1 minuut 40 meer wegrijden bij jou. Maar vervolgens houden ze het tempo wel zo hoog dat Martin 15 seconden pakt. Maar dus ook Landa niet meer dan dat hij nu heeft genomen. Ja, en dus dat is een beetje raar. Want vooraan rijden en achteraan rijden. En op een gegeven moment moet je... En je hebt dan niks. Je hebt eigenlijk allebei niks. Je hebt en de etappe niet. Je hebt ook de gele trui niet meer. En dat was een paar keer. En het heeft niks opgeleverd voor Froome. Nee, maar je zit ook allemaal met van die oortjes in. Dus ja, in de auto kan dat toch de tactiek bepalen. Het is voor een ploegleider natuurlijk ook wel heel lastig om bepaalde orders te geven. Kijk, Froome rijdt voor de Tourwinst. Sky rijdt voor de Tourwinst. Maar ze hadden Landa vandaag veel korter kunnen hebben dan de iets meer dan een minuut dat hij nu heeft staan. Maar zou het dat misschien kunnen zijn op het moment dat Landa nog korter rijdt? Ja, dan wordt het verschil met Froome nog maar 10, 20 seconden. Dus dan krijg je misschien wel daar een duel binnen de ploeg onduidelijk. Voor wie gaan we nu rijden? Landa is heel sterk. De hiërarchie binnen Sky is ook altijd wel heel duidelijk. Ik ben ook niet voor de tactiek van vandaag, maar ik weet wel toen Wiggins aan de leiding stond. Precies. En Froome eigenlijk, vond ik, veel beter was. En toen kwamen de ploegleiders 's avonds op televisie en die zeiden, niks mee te maken. Wij hebben gekozen voor Wiggins. Die moeten doen. Dat doen we iedere dag. En daar houden wij ons aan vast. Maar zou dat kunnen dat het daarmee te maken heeft dat ze niet die interne concurrentiestrijd willen voeren? Landa moet zich gewoon blijven opofferen voor Froome, punt. Ik vond het wel belangrijke tactiek hoor. Ik ben helemaal met Erik eens. Gisteren
verlies je de gele trui. Vandaag kun je hem terugveroveren. Kun je Aru ook nog zeer doen, want die moet er dan achteraan fietsen. En dat doe je niet. Dus je hebt een mannetje vooruit en je gaat er met z'n tweeën achteraan fietsen. Ja. Aru had eigenlijk knechten bij zich. Ja. Die hadden wel een wit shirt aan. Maar die... Ja, dat is wel een beetje... Ik bedoel, als je eenmaal de stap zet van... Ik ga me Landa in dit geval vooruit plaatsen... om de concurrentie erachteraan te laten fietsen... dan moet je het ook uitvoeren. En dan moet je niet nerveus worden omdat Martin 1 minuut 40 achter in het klassement ertussen gaat rijden. Nee, dan denk ik ook dat je het helemaal ervan moet profiteren. En dat deden ze. Dus het was een beetje half. Ja. Nou, in het klassement niet zo heel erg veel gebeurd. In die zin dat Landa weliswaar veel korter bij is gekomen. Maar de grote favorieten Froome, Bardet en Aru zijn dus bij elkaar gebleven. Nog één dingetje dan. Bennett, die heeft vandaag ook weer beulswerk verricht. Moest er uiteindelijk wel vanaf aan het slot van die slotklim. Maar die verrast wel iedere dag. Hè. Die gaat wel makkelijk mee. Ja, is wel uit de top 10 geduikeld. Contador staat nou 10e. Een paar minuutjes verloren. Ja, alle renners die voor hem stonden in het klassement Zaten wel mee. Die zaten in dat eerste groepje. Maar hij zit op zijn plek en hij doet het erg goed. Had je moet ik verwacht? zeggen. Nee. Ik ken George natuurlijk van toen ik ploegleider was. En vorig jaar Vuelta reed hij heel erg goed. Eigenlijk in de Tour al een beetje. En hij groeit nog steeds wel door. Hij heeft de Ronde van Californië gewonnen. Ja. En die heeft hij eigenlijk gewoon in een tijdrit. Ja, hij is 12,5 kilo geloof ik. Ja. Maar dat heeft hij ook gedaan. Dus dat is wel heel knap. Ja. Bennett dus onze man een beetje geworden, de Nieuw-Zeelander van de Lotto NL Jumbo ploeg. Erik Dekker reed 12 keer de Ronde van Frankrijk met de nodige etappenzegers ook. U kent ze wellicht wel, Erik Dekker. Wat je hebt, gooi het eruit. Smijt het eruit. Maar daar komt Zabel. Zabel komt en Feinsits komt ernaast. En Rodriguez. Dekker. Nee. Dekker. Ja, Dekker. Hij pakt ze toch weer. Erik Dekker. Ja, daar zitten hier vaker renners aan tafel die ook wel eens een etappe hebben gewonnen in de Tour of zelfs nog iets meer dan dat. En die zeggen dan eigenlijk, ja, dat lijkt allemaal zo ver weg, dat is een ander leven. Geldt dat voor jou ook? Is dit een ander leven inmiddels waar je al bijna niet meer bij stilstaat of aan denkt? Nou, ik denk er nog wel eens aan of het komt wel eens voorbij, zoals nu. Maar ik had het net met de andere Erik erover. We zijn allebei in 2006 gestopt, dat is verdorie 11 jaar geleden. Ja. En dit is 17 jaar geleden, hè, wat je net zag. Ja. Dus ja, het grote jaar 2000. Ja, dat is 17 jaar geleden. Dat is alweer zo lang geleden. Daar denk ik nog vaker aan van, god, de tijd gaat zo ontzettend snel. Ja, dat kun je zeggen. En dat kan me ook voorstellen, Erik, dat moet voor jou hetzelfde zijn. Mensen kennen jou uit de tijd van PSV, van Liverpool, op mijn part, of HSV, of noem ze maar op, al die clubs waar je voor gezeten hebt. Maar net als Karsten Kroon die hier zei, ja, het lijkt wel als ik het over moet praten, dat ik over iemand anders praat. Ja, inmiddels. En dat is dan passé. Ik heb er nog het voordeel dat ik nog met de jonge mannen bij MVV mag trainen. En dat ik nog een beetje kan spiegelen. Alhoewel die een heel ander leven hebben. Maar het is wel leuk om dan met die jonge gasten nog te sparren. En ik denk dat je dat als in een team de begeleiding hebt, dat je ook dat gevoel nog hebt. Ja. Maar het is inderdaad, we komen er niet omheen. 2006 zijn we alle twee gestopt. Het is 11 jaar geleden. En de tijd gaat snel. Maar daardoor kun je nog steeds enorm genieten van jonge sportmannen die er volle bak voor gaan. En voel je wel nog, heb je wel het gevoel van, wij zijn nog de sportmensen, Jacobs, Dekker en Meijer. Hoe is het 17 jaar, 20 jaar en 11 jaar geleden? Nou ja, dat probeer je wel. Daarom stap ik op een fiets om voor mezelf uit te maken dat ik nog fit ben. Om me fit te houden. En zodat ik niet elke week naar de winkel moet om nieuwe kleren te kopen omdat ik steeds groter word. Ja. Maar gewoon om in datzelfde jasje en diezelfde broek te passen. Ja, dat hebben jullie allemaal. Dus natuurlijk allemaal, jullie drie hier, nog echt allemaal afgetraind. Ja, jij sport ook iedere dag. Ja, dit is niet normaal. Jij ook hier. Dat is wel jij bent iedere dag bezig van, ja, even een biertje minder, want ik moet nog in mijn jasje passen. Ja, maar dat is dan het enige. Ik moet nog in mijn jasje passen. En daarvoor fiets ik dan wel wat rond. Maar deze kameraden hier, die fietst niet alleen, maar die fietst... Yo, echt, ik betrap het erop, die fietst nog net zo hard als 17 jaar terug, hoor. Ja, dat is niet normaal. Ja, nee, dat denk ik ook wel eens, maar ja, het is echt een andere wereld. Ik ben echt wel fit en met mijn leeftijdsgenoten kan ik heel goed duelleren en met de iets jongeren ook wel.
Maar ik moet toch niet eraan denken dat ik ook maar ergens de slechtste renner in de Tour kan bijhouden. Dat is, ja, op een vlakke weg in het wiel zitten, dat gaat al heel snel. Maar het is echt een groot verschil. Maar oké, je zou bijna zeggen, dat mag ook wel. Het zou dat slecht zijn voor de Tour als dat moet wel ook kan niet, natuurlijk. Ja, nee, Oké, maar je hebt wel nog zoveel grinta, om het maar in wielertermen te blijven, dat je morgen gewoon het vertrek staat van het NK Mountainbike. In jouw categorie? Ja, dat is 40 plus? 41 plus, ja. Dus 41 plus? Nee, de 40 plus. Oh, 40 plus. Ja, ik heb het mountainbike een beetje ontdekt dit jaar. En ik ga morgen dat NK rijden. Dat is een landgraaf bij Snow World. En ja, dat is wel een uitdaging, moet ik zeggen. Een uitdaging? Ja, maar je wil gewoon Nederlands kampioen worden. Ja, zeker. Ik ga het proberen in ieder geval. Die kampgeist heb je nog, dat je echt 3 kleuren wil hebben. Ja, natuurlijk. Nee, Krijg je ook een rode en blauwe trui dan? Ja, dat is net echt. Het is net echt. Het is net echt. Het is toch echt? Ja. Nee, we zagen vandaag, wie was het ook alweer die bijna de bocht, dat was Froome zeker of Bardet? Die gingen bijna de bocht uit. Ja, een daggevoel heb ik heel vaak in zo'n cross-country. Ik heb nu mijn laatste wedstrijd, 2 weken geleden, ben ik voor het eerst niet gevallen in de wedstrijd. Daar was ik al heel blij mee. Oh ja? Dat is echt, ook dat is best wel een andere sport als gewoon wegwielrennen. Zeg, en als jij nou een Nederlands kampioen wordt, dan krijg je dus een rood-wit-blauwe trui. Is dat eentje met sokken, handschoenen, met gewoon een bandje hier, rood-wit-blauw, of echt een echte rood-wit-blauwe trui? Ja, wat denk jij? Het is niet zo super. Eergisteren, toen had ik het er met iemand over. Ik zei, ja frek, ik heb heel die rode-blauwe trui, heel de Tour nog niet gezien. Nee, ik heb hem nog niet gezien, de rode-blauwe trui. Nee, dat klopt. Dat klopt ook wel. Het is moeilijk te zien, die trui. Ja, kijk, ik vind de discussie niet zo relevant wat die sponsor wil of die ploeg wil. Ik vind de discussie relevant dat het mogelijk is dat je een trui krijgt uitgereikt en dat de reglementen schijnbaar niet daarin voorzien. Dat je dat zomaar mag veranderen. Dus Aru die wint vandaag geel en die komt morgen met een Astana truitje met een geel streepje erop. Dat is wat er gebeurt. Ja, dat moet natuurlijk helemaal niet kunnen. Dus de UCI moet daar reglementen voor hebben dat helemaal niet kan. Oké. Volgens mij. Aldus Erik Dekker. We gaan naar Frankrijk, naar Kim en Bas. We zagen vandaag weer langs de kant van de weg massa's mensen. Sterker nog, zagen ook wel zelfs mensen af en toe die in de afdaling stonden. Geen idee wat ze daar doen, want je ziet ze echt niet meer. Je kunt ze niet meer herkennen, maar enfin, ieder doet waar hij zin in heeft. En zij gingen op zoek naar de Limburgse Vriendenclub in de Tour. Dit zijn Frans, Charles, Jacques, Lex, Jen en Paul. De jongste 60 en de oudste 76. Wij hebben een master. Ik woon in Heerlen en daar ontmoet ik die wel in het uitgaansleven. Hè. Uitgaansleven, hoe oud bent u? 76. Ja, mag ik toch nog aan meedoen of niet? In mijn leeftijd. Ja, en daar ken ik die mannen van, de meeste ervan. Hoe ziet dat uitgaansleven er dan uit? In Heerlen is geweldig. Hartstikke mooi om daar op stap te gaan tegenwoordig. Ja. Heerlen hebben ze even achter zich gelaten en ze zitten nu op het terras in Frankrijk. Als jonge honden hun dromen achterna jagen. Ja, gewoon is gek met wielrennen, hè. Dat is altijd volgen, de koers. Als je er eenmaal wat mee hebt, dan heb je daar iets mee, hè. Dat is niet uit te leggen. Maar ik bedoel, je kunt mij 24 keer vragen voor een businessclub, dingen bij Roda of wat dan ook, of Ajax. Dan ga ik niet met je mee. Ze voelen zich jonge honden, maar toch zijn er wat verschillen. Nee, we slapen met z'n tweeën in een kamer. Hè? Oh, jammer, dat zou wel leuk zijn, oude jongens, krentenbrood, gewoon slaapzaal. Nou, die tijd hebben we gehad. En we moeten het pensioen ook opkrijgen. Hè? Maar we gaan iets verder naar beneden lopen dadelijk. We willen iets van de renners zien ook. De honger, daar kregen we geen plaats. Jawel. Door. Tussen Lopen door. Ja goed, dan lopen we door. Hè. Ja, oh nee, ik denk dat ze best hier kunnen blijven staan. Vanavond een potje kaarten in het hotel. En morgen weer met z'n allen op avontuur. En dan is het een groot feest hier, toch geweldig. Kijk eens naar beneden, dat is toch vergane glorie tot en met. En toch, de Tour komt hier naartoe. Ja, chic. Nou, dat zijn de echte liefhebbers in de Tour met de vriendenclub. Want dat zie ik jou ook nog snel doen met een paar vrienden langs de kant van de weg staan.
Ja, vooral dan ook goede adresjes opzoeken waar je lekker kunt eten. Slaapzaaltje. Nee, slaapzaaltje het liefst niet. Weinig slapen, goed eten, een goed glas wijn en dan het wielrennen volgen. Want dat is een passie. Heerlijk. Barbecue'tje langs de kant, biertje erbij. Wat wil je nog meer? Ja, fantastisch. Weet je, het brengt mij naar de Tour de France die wij altijd rondreden. Dat moet je ook wel gekend hebben. Aap Krook. Ja. Dat was toch ook zo'n supporter? Ja. En die stond altijd op de voorlaatste... De schaatscoach. Ja, op de voorlaatste berg. En daar had hij altijd zo'n krijtbord. En dan schreef hij ook op mijn achterstand. Dan was er altijd heel veel. Dubbele cijfers? Ja, 36 minuten en 28 seconden schreef hij erop. En toen zei hij, Jacobs, je hebt nog 1 berg te gaan. Had hij ook al berekend de tijdslimiet. Je mag nog 12 minuten en 30 seconden verliezen. Dan riep hij al... Steeds toen hij mij deed duwen, kreeg ik nog een cola in de handen gedrukt. En hij zei, denk erom, morgen wil ik jou weer zien bij de start. Ja, dat zijn natuurlijk wel geweldige supporters. Is het tentje geeft op een moraal berg. ook. Ja. Hè? Als renner. Want dan denk je, ja, hier doe ik het voor. Nou ja, goed, dat is natuurlijk fantastisch dat die mensen volgen. En als wielrenner, had jij dat niet, herken je ze ook, hè? Iedere dag. Ja, er zijn een paar terugkerende factoren binnen zo'n circus inderdaad. Ja. En voor mannen zoals wij, ik denk dat Erik veel beter bergop kon dan ik. Maar ik had ook alle tijd om die supporters te bekijken, hè? Maar ik ging natuurlijk je moet toch iets doen, hè? Ik ging niet zo hard. Dus ja, dan is dat wel even een heel mooi moment. Niet alleen de dames, hè? Nee, daar keek Gert niet naar. Nee, daar keek ik niet naar. Die zag alleen naar Ab. Ja. Nee, die zag ik ook wel. Die zag je ook wel, oké. Ik ga je redden. We gaan naar Erik Meijer namelijk. Erik Meijer die kennen we inmiddels nu van de fiets. Maar we kennen hem nog een stukje beter van het voetbal. Freiraum für Meijer. Und was macht er? Schöner kann man nicht treffen. En het moet hem worden. Hij gaat scoren. Erik Meijer. 1-0 MVV. Ja, dat ultra strakke wielertenu had je daar. Dat was echt aerodynamisch. Het strakste nu ooit. Het eerste. Ja, de eerste die dat deden. Nu zijn allemaal naapers. Ja, precies. Tegenwoordig analyseer je overal. In Duitsland en in Nederland. Ja. Voetbalwedstrijden. Is dat ongeveer hetzelfde als wieleranalyses maken, denk je? Nou, vergelijkbaar? Je probeert je eigen ervaring over te brengen op datgene wat je ziet bij een voetbalwedstrijd. En ik denk dat de wieleranalist dat ook probeert te doen. En daar probeer je je eigen verhaal van te maken. Het is niet dé mening, maar het is wel mijn mening. Ja, want dat is wel moeilijk, hè? In Nederland heb je natuurlijk 16 miljoen bondscoaches. Iedereen heeft een mening. Ja. Het geldt wielrennen ook. Als Jacobs zegt, ach, Jacobs die heeft helemaal niet goed gezien. Krijg je commentaar op Twitter. Ja. Krijg jij natuurlijk ook. Wie is die Meijer om te zeggen dat? Ja, tuurlijk. En, hoe ga je daarmee om? Prima ga ik ermee om. En als er mensen een andere mening hebben, dan probeer ik daarmee in discussie te gaan. En probeer ik toch mijn gelijk te halen, want ik denk toch dat ik het goed gezien heb. Dat je het beter weet. Nou, ik zeg niet dat ik het beter weet, maar ik kan in ieder geval uitleggen wat ik gezien heb. Ja, maar dat is wel zo. Hè? Je krijgt natuurlijk altijd, als je je nek uitsteekt in zo'n analyse, altijd commentaar. Als ploegleider precies hetzelfde. Ja, het is achteraf natuurlijk. Hè? Dus achteraf is het allemaal makkelijk natuurlijk. Dat is wel makkelijker, ja. Dus dat is natuurlijk altijd zo. En het grote verschil met wielrennen en voetbal is, voetbal zie je natuurlijk, die 22 spelers heb je in één blik, heb je die. Bij het wielrennen zijn er heel veel verhalen en dingen die je niet weet. Ja. En die je niet ziet zelfs. Dus dat is natuurlijk een groot verschil. Hè? Want wij hebben nu een mening over Sky. Ja, het kan ook anders... Of de vork kan ook anders in de stil zitten. Absoluut. Wanneer is de liefde voor jou, je zegt net als mijn vader, is die ontstaan? De liefde voor de fiets echt ontstaan? Meteen na je carrière of een paar jaar geleden pas? Nou, het fietsen aan zich en het bekijken van het fiets, dat was onze voorbereiding in de zomer. Dan heb je de middaguurtjes dat je rust. En dan was het voor mij de televisie aandoen en Tour de France kijken. En zo lang proberen te kijken tot je in slaap valt. Ja. Om dan daarna weer de volgende training te gaan doen. En het echte actieve fietsen is gekomen een jaartje 5 geleden. De kuiten deden niet meer mee op de weg, dus ik kon niet meer lopen. En ik moest toch mijn energie kwijt. Dus toen ben ik op de fiets gekropen. En een paar mooie bergetappes of kolletjes al beklommen. Ja, we zagen je onder andere bij Alpe d'Huez natuurlijk voorbij komen die je vorig jaar hebt gefietst. Dit jaar ga je het helemaal extreem aanpakken. Dat heb je vorig jaar denk ik ook gedaan. Ja, tijdens de Ironman ga je 180 kilometer gas geven. Ja, ik heb net een trainingskampje gedaan in Italië vanuit Livigno.
En ik ga 6 augustus het fietsgedeelte, alleen het fietsgedeelte van de Ironman in Maastricht doen. Maar dan rij je dus in je eentje 180 kilometer en Ja. omdat je in een team zit, verwachten ze wel van je dat je gas geeft. Eigenlijk rij je een tijdrit van 180. Ja, dat heeft waarschijnlijk Tom Dumoulin nog niet gedaan. Maar ik ga dat wel gewoon doen. En dan ben ik zondag 6 fanatiek. augustus. Trainingskamp geweest op de Stelvio. Goed hoor. Ja, 180 kilometer tijdrit, man. Ja. Dat is een teringheid. Dat is echt een pokeind. Het zijn twee lussen van 90 kilometer door Nederland en België. Dus er zitten een 1800 hoogtemeters in. Ook nog. En wanneer is dat? 6 augustus. Dus als je niks te doen hebt, je bent van harte welkom. Nou, Ja, wij kijken wel. Ja. Met een glas bier in de hand, Erik. Dat doen wij. Ik hou Twitter in de gaten, is goed. Ja. Maar is het dan ook, is dat ook dan die sportieve kampguys die jij vroeger had? Jij was de man die echt door een muur heen kon rennen. Dat voel je dan weer als je op de fiets zit? Ja, ik wil dan voor mezelf tot aan het gaatje gaan. En in deze discipline, als je dus de triathlon opdeelt, ja, dan ben je toch weer met team bezig. En ik was tijdens mijn voetbalcarrière ook gewoon een teamplayer. Ik won heel graag samen, want dan kun je daarna ook heel graag samen feesten. Ja, maar ja, dit is natuurlijk samen winnen. Maar die wedstrijd, die 180 kilometer, waarbij je eenzaam en alleen aan het knokken. Ja, oké, maar dan rijdt altijd wel iemand voor je of achter je en die wil ik inhalen. Ja, dat heb je dan. Ja, het liefste wel, ja. Over sportmensen gesproken. U weet, we hebben deze handtekening mee in de Tour. Het Tour de Limbourg tenue. En iedere dag proberen we de handtekeningen te verzamelen van de grote kanonnen. Vandaag hadden we er weer zo eentje. De Olympisch kampioen. No questions, huh? No interviews. Oh, no interviews? No, this is no. Okay. Greg, if you don't mind, just sign here. Greg? This we do always before. Huh? Goed, hè? Alright, oké. Greg, even een handtekening op het shirt van Tour de Limbourg. Tour de Limbourg? Ja, Limburg. Waar jij ooit nog de goldrace gaat winnen, toch? Ja, dat was hopen. Het gaat geen schone handtekening zijn, maar ja. Allee, staat erop. Dankjewel. Succes. Greg van Avermaat, hij staat erop, Gregske. Morgen gaat de Tour finishen in Rodez. Daar heeft hij alles gewonnen. Matthews heeft daar ook eigenlijk een hele dikke uitroepteken bij die etappe gezet. Dat gaat een interessant duel worden morgen. Ja, modaal is natuurlijk goed, hè? Van Sunweb. Matthew. Ja, dat zeker. Ja. Vandaag winnen. En hij rijdt natuurlijk goed. Van Avermaat, de ploeg is een beetje onthoofd met Poort die eruit is. Maar ja, we weten allemaal wat Van Avermaat kan. En, Hij zat lang mee vanmiddag, hè? Ja. Hij zat lang mee vanmiddag. Dat Ja. begrijp ik dan niet helemaal, eerlijk gezegd, als je morgen wil scoren. Maar... Been op spanning zetten, heel even. Ja, is dat het misschien? Dat is wel Erik? gelukt dan. Dat is, Ja, het was maar een gelukt, kort hè? ritje natuurlijk, hè, Gert? Ja, nee, maar wel heel heftig. Nee, maar BMC gaat, die hebben geen klassement meer, dus ze gaan 100% voor Greg rijden. Ja. Sunweb zal een handje toesteken en die twee ploegen zullen het wel oplossen voor morgen, denk ik. Ja, dus Aru heeft zijn ploeg niet nodig. Nee, oké. Morgen interessante rit dus. We gaan naar Frank Monen. Die was vandaag al hier in het sportlandgoed De Hamen. Nu, ik zei het al, een beetje het Papendal is het sportcentrum voor de beperkte sporters. En daar gebeurt heel erg veel. Dus moest Frank even uitzoeken, wat gebeurt er dan en hoe voelt dat eigenlijk? Ga door. Nee, Usje, vooraan. Alles goed? Ja, prima. Was juist even... Annie is al 15 jaar blind. Sinds een paar weken komt ze hier op de atletiekbaan in Beek. En dan ruilt ze haar hond in voor een buddy om lekker ontspannen rondjes te gaan lopen. Pour un flirt avec toi, je ferai n'importe quoi. Pour un flirt avec toi. Mij brengt het een heleboel ontspanning. Het lopen met de hond is ook ontspannend, maar er zit ook een bepaalde spanning in, want dat moet allemaal goed gaan. Hier heb je een buddy, die praat tegen je. Dus ik geef steeds de aanwijzingen en hoeveel meters nog moet lopen en de afstand, de totale afstand. En waar ze mee op moet letten, oppassen en dat is echt niet, wat je zegt, echt niet valt, hè. Oh, heel vast. Ja, die is. Nou, hoe kun je zelf nou ervaren, als je gewoon dus 100% ziet, hoe het is om hier als blinde persoon rondjes te rennen? Nou, door deze bril, die zet je dan op. Ik zet hem eventjes op en dan zie je dus helemaal niks meer. En dan, aan de hand van een buddy, ga je hier dus rondjes lopen. Prima. En met jou?
Nou, op de atletiekbaan kan het dus wel drukker zijn. Nu lopen wij hier gewoon met z'n drietjes. We hebben alle ruimte. Als Annie in de groep komt, zijn er meerdere mensen die lopen. En ook nog andere groepen die trainen. Bijvoorbeeld kinderen die hier ook wat doen. Dus dat zijn dan weer, zoals Annie dat aangeeft, allemaal extra obstakels. Dat moet ook kan wel eens een botsingje voorkomen. Het zou kunnen, maar normaal gesproken gebeurt dat met gewone atleten ook niet. Dus als Annie met Buddy loopt, zou dat in principe ook niet moeten gebeuren. Dus, Zijn we er bijna? Ja, we zijn er. Oké, hier staat de camera. Ja, want die zie ik natuurlijk niet. Want ik heb die bril op, dus ik zie helemaal niks. Ik heb even een paar rondjes gelopen. En vooral in de bochten is het wel lastig, want je hebt helemaal niet het gevoel dat je de bocht inloopt. En je hebt telkens een beetje angst voordat je ergens tegenaan loopt. Dus ja, nu ervaar je het en dan is het toch wel lastig om als blinde persoon hier die rondjes te gaan rennen. En ik moest even kijken waar de camera was. Daar was de camera, dus dat is een beetje lastig met zo'n bril. Er is veel reactie op Twitter al over het poeren Gert, maar ik heb het goede antwoord nog steeds niet gezien. Blijft hij gewoon inzenden trouwens. Ja. Over Twitter gesproken, de heren Curvers en Teunissen zijn ook inmiddels binnen. En die geven net aan, ik kom er net achter dat onze Barguil heeft gewonnen. Dat is als je laat binnenkomt, zijn ze heel erg blij mee. Over winnen gesproken, we hebben dit mooie tenue, dat gaan we iedere dag verloten. Als u weet waar onze bidon terecht is gekomen. Et maintenant? Où est le bidon? Ja, die denk ik ook wel te herkennen. Weet u het ook? Dan kunt u terecht op onze Facebookpagina van L1. En uit alle mooie inzendingen en de winnaars kunnen we dan dit mooie tenue verloten. Gisteren hadden we ook een opgave, dat was deze. En dit is in in Voerendaal. En de winnaar is geworden Tom Koekelkorn uit Eigelshoven. Tom, gefeliciteerd, je krijgt het mooie shirt. Dan... Gert, deel uit, want deze sportmannen zijn al klaar voor de grote concurrentiestrijd. Dat zijn een paar mannen. We gaan eerst vertellen waar we morgen dan naartoe gaan. Morgen dus die heuvelachtige rit met onder andere Matthews en met Greg van Avermaat. Op weg dus naar Rodez over de heuvels. En wij zullen dan afreizen hier vanuit de Hamen en Beek. En wij gaan dan naar Landgraaf, naar het NK Mountainbike met dus onder andere Erik Dekker die daar hoge ogen wil gooien. Maar eerst... Voor ons hier vanaf de Hamen, het spel der spellen. Et maintenant, le jeu de Der du Bol. Kijk, Erik. Kijk, Erik. De voetballer, hè? Meijer. Ja. Ho. Ha! Ha, joh. Erik, Dekker, kom op, man. Oh! Hij wilde de eraf schieten, hij ging er wel voor. Ja, dat... Tot morgen zijn we weer, dan is vanuit Landgraaf. Tot morgen! Au revoir, faites de beaux rêves et à demain. Bonne nuit. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Thermee 2000, Fred Rompelberg Bicycle Holidays, Keram, New Energy Systems en Fennings Wooncentrum.